is het mij een zeer genoegen om hier aanwezig te zijn voor de opening van een zeer bijzondere moskee te Kommerwijnen. Het is een zeer bijzondere moskee omdat deze masjid die niet van mij en u is en ook niet van de Jamaat, maar van Allah en zijn geliefde heilige profeet Mohammed Mustafa sallallahu alayhi wa sallam na 11 jaren wordt opgeleverd. ग्यारहवीं की सदका है कि आज हम और आप यहाँ है। अल्लाह तबारक व तआला इस 11वीं की सदका जिन हजरात ने इस मस्जिद में अपनी ताउन अता फरमाई उसका खसूसी निगाह करम अता फरमाकर दिन दुनिया उक़बा के जिंदगी में कामयाबी अता फरमाए। Het is een trots, een masjid bouwen is niet aan ieder gegeven. Het is de zaak geweest van onze Maulana Hafiz al-Qari Abdul Rashid Damat Barakatuhum. De zaak heeft gepland, de intentie heeft gehad om een masjid te bouwen. En wanneer die intentie niet puur en zuiver zou zijn geweest, dan zouden wij vandaag niet hier aanwezig zijn. Het is een trots om een masjid te hebben, te zien vandaag die de naam draagt van de Blauwe Moskee. Wanneer wij een land binnenkomen, dan zoeken wij als moslim als eerst de tekenen van de islam. En dan zoeken wij naar de masjid. En wanneer wij een masjid zien, dan vragen wij, is het van de Ahl Sunnat wal Jamaat? En wanneer dat zo is, dan voelen wij een verkoeling in ons hart. Wanneer wij hier langs rijden, voelen wij wat wij noemen hakikat. En hakikat betekent het ervaren wanneer je ibadat doet, wanneer je namaz leest, Koran reciteert en naad leest. En de halat waarin je dan komt te verkeren, dat wordt hakikat genoemd. En die hakikat straalt zich uit via uw zintuigen diep waarin uw iman is gehuisvest. Mogen deze iman die wij hebben gekregen door de pure intentie van Hazrat Maulana Abdul Rashid Damat Barakatuhum vereeuwigd worden. Mogen deze moskee en ieder die hierin heeft bijgedragen voor ons een getuigenis zijn op de dag des oordeels. Mogen elke steen in deze moskee voor ons getuigen op de dag des oordeels. De masjid Maulana Sahab Abdul Rashid Damat Barakatuhum is een trots voor ons Sunni moslims in Suriname. En ook voor allen die liefde hebben voor Allah en zijn geliefde heilige profeet Mohammed Mustafa sallallahu. Vanuit deze plaats wil ik aan ieder van harte feliciteren die een bijdrage hebben geleverd, die door de sadaka van onze Maulana een huis hebben gekregen in het paradijs, dat onze zonden zijn vergeven, dat wij vandaag in grote getalen hier aanwezig zijn, waardoor onze zonden ook vergeven worden. Want wanneer moslimbroeders en zusters bij elkaar komen, dan daalt de zegen van Allah subhanahu wa ta'ala op die bijzondere plaats neer en worden onze zonden vergeven. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala uw werk, uw inzet accepteren. Mogen Allah en uw dierbaren beschermen en mogen hij met zijn geliefde heilige profeet Mohammed Mustafa sallallahu door de sadaka van Tiramitir Hazrat al-Sabil ons allen beschermen en liefde, respect en eerbied in onze harten doen toenemen, waardoor wij naar elkaar kunnen groeien door deze bijzondere masjid, de Blauwe Moskee. Shukuriya wa aqul dawana alhamdulillahi rabbil alamin.